Jullie nemen als gemeente Maastricht mee deel aan de Maastricht University Challenge. Waarom vinden jullie dat van belang? Nou, ik denk dat als het belangrijkste moet zeggen dat niet alleen de challenge is, maar dat de Universiteit Maastricht ontzettend belangrijk is voor de stad Maastricht in de regio, laten we zeggen voor Limburg. Ja. En dat moet ook zo behouden blijven met alle problematieken die er zijn natuurlijk in het Haagse land, zullen we maar zeggen. En de challenge is gewoon dat we daaraan meedoen. Ja, het is een onderdeel, vinden wij, om de studenten, de jonge talenten te steunen met hun mooie ideeën die ze hebben voor de regio en die ze zou kunnen binden met de regio. Want de Gouden Bergen, waar men altijd aan denkt, die zijn in de Randstad of in het buitenland. Dat blijft toch in die Maastricht region. En door die challenge, om dat aan te moedigen, hopen ze ook te kunnen te motiveren om hier te blijven. Maar ik denk dat wij hier in de metropool Zuid-Limburg ontzettend veel te bieden hebben. Maar daar moeten we wel een aantal randvoorwaarden voor zorgen dat die ook goed aanwezig zijn. Nou, daar zijn we met z'n allen heel goed mee bezig. Alleen het kan natuurlijk altijd beter. En om die studenten hier te houden, want niet alleen maar cherrypicking en informatie halen, maar informatie delen in deze omgeving zou alleen maar mooi zijn. Daar kunnen we alleen maar rijker van worden. En dan heb ik het niet over financieel. Nee. En zo'n challenge kan daar dan aan bijdragen? Ja, het is nou de derde keer dat dit gebeurt en wij dragen er echt een warm hart toe dat deze challenge er is. Dat dit ook de kennis verbreedt van Maastricht Region. Ja, precies. Deze challenge gaat ook over innovatie. Wat doet de gemeente Maastricht zoal op het gebied van innovatie? Welke innovatie doen we veel te veel om op te noemen. Maar het kan ook altijd meer en beter. Dus stapjes bij stapjes kunnen we een stap vooruit. En ik heb wat ideeën gezien en gehoord. En ik denk zeker dat er wat ideeën tussen zitten die zeer interessant zijn voor ons als gemeente. Maar ook als stad en omgeving.